Iedereen kan vanuit de deur natuurlijk beginnen met rennen. Maar ik vond het gevoel om het in een teamverband te doen, ja, dat sprak me heel erg aan. Mensen die bij ons komen bewegen, die zijn vooral op zoek naar sociaal contact op een gezonde manier. Dus kunnen bij ons lekker bewegen, hebben het gevoel en de wetenschap dat ze gewoon goed bezig zijn, maar daarnaast ook een gezellige samenzit. En je ziet dat er gewoon leuke clubjes van mensen ontstaan die samen boeken lezen, die naar de bioscoop gaan. Dus het is meer dan alleen dat sporten wat ze hier vinden. Wij zijn een aanbieder van hardloop- en wandeltrainingen. We doen dat op 5 locaties hier in Zuid-Limburg. En waar wij vooral van gebruik van maken is de prachtige natuur om ons heen. Wij lopen niet op banen, maar ja, we gaan met onze deelnemers steeds de natuur in en zorgen zo voor een mooie invulling. Ik heb zelf niet meer van die enorme ambities, zeg maar. De grote ambities zijn wel weg. Het is nou vooral lekker buiten, lekker blijven lopen, gezellige mensen. Ja, leuk. En ik heb gezien in de afgelopen 12 jaar hoeveel mensen uit Maastricht en Zuid-Limburg zich hebben aangesloten bij Just Go. Om te gaan wandelen of te gaan hardlopen, te gaan trailerrunnen. En het mooiste is deze groep, dat zijn namelijk beginners, startrunners, die van niks gaan lopen naar 5 kilometer in mei, juni bij een van de wedstrijden in Maastricht. Ik weet dat een aantal familieleden van mij voorheen hier ook hebben deelgenomen. En ik moet nodig wat aan mijn conditie doen, op mijn leeftijd natuurlijk. Dus vandaar dat ik ben begonnen bij Just Go. Ik vind rennen heel erg leuk en ik vond het gewoon leuk om met mijn moeder te doen. Je kan rennen, je kan springen en ja, ik krijg het nooit eigenlijk te doen. Daarom vind ik het echt heel erg leuk. Mensen die geboren en getogen zijn hier in deze regio, die komen op plekken die ze nog nooit gezien hebben. Wij weten alle hoeken en gaten van Zuid-Limburg. En dan komen we op plekjes en dan zeggen ze van waar ben ik? En dan, oh, wat is het hier mooi. En we gaan het s'avonds het bos in, we gaan naar Margraat een keer, de Groevenkeurs, het Rood. En de natuur, 's ochtends vroeg. En dan de cadans van de groep die dan door dat landschap gaat. Ja, dat is... Je hoeft niet verder op vakantie te gaan. In de eigen land, in de eigen regio heb je alles wat je maar kunt wensen. Ik had zelf ook totaal geen conditie. Had er ook een beetje schrik voor dat ik het lachertje van de groep zou worden. Maar ja, je bent toch met lotgenoten, om het dan maar zo te vertellen. En nou, je kunt er heel goed en leuk in meekomen. We hebben gemerkt dat heel veel mensen het gewoon vervelend vinden als ze een jaar vasthangen aan een abonnement, terwijl ze in de tussentijd iets heel anders willen gaan doen, geblesseerd raken, wat dan ook. En uit die behoefte bieden wij nu ook maandabonnementen aan. Dus eigenlijk per maand kun je bij ons opzeggen, wel natuurlijk een 5 werkdagen van tevoren. Daarnaast hebben we ook strippenkaarten en kunnen mensen gewoon laagdrempelig een keer komen proberen of het aanbod wel past bij hetgeen wat zij zoeken. Dat ze vooral de breedsport belangrijk vinden, dat vind ik zelf ook. En wat minder aandacht hebben voor prestatiesport. En meedoen vind ik al een prestatie, dus het zit helemaal goed. Ja. Ze mogen sowieso een aantal keer bij ons gratis komen meedraaien om te kijken of het aanbod past en ja, hoe dat bevalt. En aanmelden kan via de website of via een e-mailtje richting info@justgo.nl en dan gaan wij zorgen dat het helemaal goed komt.